vereniging Gratem en er staat de Gratemermolen. Zoals verwachtelijk heet hij de Gratemermolen. En hij had vroeger alleen een turbine. Daar zie je de turbine. Dat is zeg maar het gat waar het water doorkomt als de turbine aanstaat. Dus als ik het zo het werk, ik kan hem halen daar, maar moet ik mijn harder laten lopen naar buiten. En dan kan ik onder koffie gaan drinken, dat is het enige.